Dag Sim, zegt Sam. Wat is er met jou? Mohammed beziekt de taal machtig te worden te geren met zijn vrouw Fatima. Het valt net ta om het hielendal zelfs te dwaan. Maar het bennenboek Sim en Sam en internet dochter zijn best. En leert al aardig. In heel wat goed. Every day I reading in the morning and the evening. Yeah. That's very nice. And what have you learned already? What's the most important you have learned in words? I learn many words like ik ben, jij bent, ik doe televisie aan. I cannot enter school because we must wait. Many people waiting also as me. Mohammed is nog altijd dankbaar dat hij hier wezen mag. Hij beziekt het om jou te verkennen en in contact te komen met Nederlanders. Op een fiets. Hier school of mijn kinderen. Bushra. Hallo. Maar de omslagen in Parijs maakte ik hem bang voor de toekomst hier. I wish to stop this war and stop the save people. It's not good. Also, the Islam he don't want like this cure. We must respect the country when living on it. It's not good for a refugee. I know. If this will be continuous cure, it's not good. I work like this people. You see, this people. It's farmer and. En ik is er benauwd voor zijn familie in Syrië. Het dorp dat erbij komt, wordt de laatste weken bot bombarderen. Zijn hij de man binnen al verhuizen naar een oordwarp. Dat maakt het dreig. Maar hij is vooral blij dat hij en zijn gezin veilig binnen. Mohammed vindt het dan ook onbegrijpelijk dat er vluchtelingen binnen die het klagen over de omstandigheden hier. This message for all refugees in the Netherlands. Yeah. It's not good when appear on the media. This food is not good or this situation is not good. You coming from war country, from the war, you run away from airplane. You must respect the people here.